YouTube-toets. Like deze video sneller dan dat ik Mommy Longlegs fluister voor een team. Mommy Longlegs. Dat was zachtjes. En de reden dat ik koos voor Mommy Longlegs is heel simpel. Ik ben hier op het eiland van Mommy Longlegs. Dat is eigenlijk best wel verwend, hè? Het is gewoon een eigen eiland. Ik bedoel, ik heb geen eiland in Roblox. Ik heb alleen een schone onderbroek nodig. Zometeen. Dit is namelijk de trein uit chapter 2. En in elke cabine zit er een andere kleur Mommy Longlegs. En wat de meeste mensen zouden doen is rennen voor hun leven. Omdat ze willen blijven leven. Maar ik ga voor plan B. Ook wel plan je leeft zometeen niet meer genoemd. Oké, ik open de deur. Waarom had ze haar hoofd in haar buik? Waarschijnlijk had ze honger en was er niemand om te eten. Oké, we hebben de eerste cabine geopend. Wat best wel naar is. Oké, ze is daar. Dus waarom doe ik dit? Oké, de tweede cabine gaan we nu ook openen. En weet je, ik ga eerst voor de derde. Weet je, groen is een... Oh my gosh. Oh nee, dat is gewoon omdat ik in de buurt sta. Oké, daar gaan we. Oh. Dude, kom op man. Zij heeft veel te veel spruitjes gegeten. Ik bedoel, groente is belangrijk, maar het is ook belangrijk om niet de groente te worden. Ik ben broccoli. Mijn sterrenbeeld is broccoli. Dat is een leugen, dat bestaat niet. Oh, wacht even. Dit is zo cool. Kijk, ik kan mezelf hier veranderen in een monster. En je weet wat ze zeggen over monsters. Monsters die eten elkaar niet op. Dat heb ik net bedacht. Ik hoop wel dat het waar is, want dan heb ik nog een kans op overleven. Oké, we hebben de middelste als enige nog niet geopend. Deze is aardig. Ik voel het. Deze is zo aardig. Let op. Ja. Ja, kijk, ze knuffelt me. Oh my gosh, ik overleef het serieus. Wat? Doet? Ze zit letterlijk gewoon op mijn hoofd. Op mijn blauwe, kale imposter hoofd. Oh my gosh, ze zitten allemaal achter me aan. Oké, weet je, in dat geval lokken we de roze er ook maar bij. Mommy Longlegs, kom! Het is een triple date. Niet te verwarren met een... Wat gebeurde daar? Niet te verwarren met een double date. Oh my gosh. Ja, ik ben er klaar mee. We zijn terug. Weer op een mooi eiland. Tropisch, zou ik het zelf noemen. Of nou eigenlijk niet. Oh my gosh. Hallo? Wat gebeurt daar? Er zit een rode Mommy Longlegs achter me aan. Met een Huggy Wuggy. Wel een mooie plek om te spannen. Oh, wacht. Er is een jetpack. Wedden dat deze kapot duur is. Let op, hè. Let op, let op. 400 Robux. Dat is meer dan 300. Gaan we die doen? Nee, gaan we die doen. Kijk, mijn enige taak is gewoon om niet ingemaakt te worden voordat ik bij de trein ben. Ik wil één deur openen. Kom op. Oh, ik kan er niet bij. Oké, weet je wat? Ik had niet gedacht dat ik 400 Robux zou uitgeven op een Mommy Longlegs eiland. Maar bij deze. Oh, ik heb nu al spijt. Ken je dat? Dat je gewoon spijt hebt 1 seconde na de Ik heb hem niet gekregen. Ik ben opgelicht door Mommy Longlegs. Ben je serieus? Oh my gosh, je gaat me niet vertellen dat dit hier allemaal gratis is. Niet huilen op. Je bent beter dan dit. Oké, dus ik heb me net laten oplichten voor iets waarmee ik dacht te kunnen vliegen. Terwijl ik nu gewoon gratis iets heb waarmee... Ik heb geen ruimtevaartbewijs. Oké, op deze manier hoop ik bij de kooien, de treincabines, te kunnen komen. Terwijl de aard bij Mommy Longlegs overduidelijk achter me aan zit. Oké, wacht. Kan ik eruit springen van de 4? Ik vind dit zo creepy. En ik ben diep van binnen nog steeds. Ja, ik ben echt teleurgesteld. 400 Robux. Dat is pittig duur. Oké, 3, 2, 1. Oh. Oké, snel open. Ja, nee, nee, kom op. Oh, deze dan. Deze. Dit is vreselijk. Oh, wacht even. Is dit... Ja, ik heb de jetpack. Ik moest gewoon even afgaan. Mommy Longlegs is zo gewend dat iedereen afgaat. Dat zelfs als je iets koopt, krijg je het pas wanneer je afgaat. Oké, wacht even. Rustig. Nee, ik ben geen voetbal Huggy Wuggy. Ik weet dat mijn hoofd erop lijkt, maar ik ben het niet. Oké, kom op. Ah, dit is zo lastig, dude. Kan ik... Heb ik hem? Huh. Ik... Oké, dus voor alle duidelijkheid, wat ik hier probeer, is ik probeer de kooien te openen van de trein om elke kleur Mommy Longlegs vrij te laten. Maar die jetpack, die werkt niet helemaal mee. Oké, volgens mij kan ik nu... Ja, de eerste is open. Oké, de tweede. Ja, de tweede is ook open. We hebben de roze en de blauwe. Kom op, deze. Ja, die hebben we ook. Oké, de laatste. Ja, we hebben ze allemaal in één keer. Huggy Buggy, je bent te laat. Je hebt mijn hoofd er misschien afgemapt, maar je bent te laat. Ik heb trouwens een heel goed idee. We moeten ze natuurlijk proberen in te maken. En volgens mij heb ik een idee hoe we dat kunnen doen. We gaan gewoon naar de rand van de map. En op het moment dat zij naar beneden vallen, blijven wij lekker in de lucht zweven. En dan hebben we iedereen in één keer ingemaakt. Check this out. Come on, come on. Oh nee, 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 kom. Het is soort van gelukt. Ik bedoel, ze zijn gevallen. Is dat Thomas de trein? Waarom is me nu pas opgevallen dat hij de trein is in Poppy Play? Ze zijn weer terug, hè. Weet je wat? In dat geval ga ik voor plan Z. Doei, wijde wereld. Ik ben op eiland 3 en er kan ieder moment iets spawnen. En het is een floppa. Toen ik vanmorgen wakker werd, dacht ik niet ingemaakt te worden door de meest gespierde kat ter wereld. Er gaat teleurstelling en trots tegelijk door me heen. Oh my gosh, wat gebeurt hier? Wat heeft dit met Mommy Longlegs te maken? Au, push je miauw. Oké, dus het idee is simpel. Iedere halve minuut komt er een nieuw soort wezen. Ik ben je echt serieus. 200 Robux voor een... Wie betaalt dat nou weer? Ik. Want, waarom niet? Oké, ik heb 200 Robux betaald. Ik heb hem gekregen. Oké, wat zit er in de Lucky Block? Is het... Wat is dat? Is dat een chameleon? Oké, wacht even. Wat kan ik ermee? Kan ik mezelf veranderen in iets? Oh, volgens mij was dat gewoon omdat de tijd op was. Dat komt niet door dat ding in mijn handen. Oh my god. Jongens, is er toevallig een dierentuin met gigantische grote roze spinnen die er eentje kwijt is geraakt vanmorgen? Oh my god. Wat is dit? Auw, mijn oorgat. Je weet wel, dat gat in mijn oor voelde niet fijn. Oh my, wat moet ik hiermee? Ik weet nog dat ik mijn oma Mommy Longlegs voor de eerste keer liet zien. En toen zei ze... Oh, wat een leuk meisje. Oma, is dit wat een leuk meisje doet?
Zeg het maar, oma. Oh! Hé, hey, ik was al af, man! Roze kauwgombal. Misschien niet het juiste moment om iemand te beledigen wanneer ze probeert je gezicht eraf te eten. Oh, oh, wat? Ik weet niet wat daar gebeurde, maar ik hield het langer vol dan de vorige keer. Oké, ik kom er dus nu achter. Ik krijg de Lucky Block iedere keer terug wanneer ik ben afgegaan. Is dat een positief iets? Misschien. We gaan hem openen. Wat zit erin? Taart. Dus je wil me serieus vertellen dat ik hier in een levensbedreigende situatie zit en Roblox denkt het op te kunnen lossen met taart. Ik ben blij. Ik hou van taart. Misschien als ik deze rode hoed draag dat ik beter beschermd ben. Ik kan het niet onderbouwen met logica, maar ik probeer het maar gewoon. Oké, er komt een nieuw wezen. Weer! Het zijn weer... Wacht, misschien kan ik op zijn hoofd landen. Het lukte niet. Volgende eiland, wat eigenlijk niet echt een eiland is. Het is, oh my gosh, wat is dat? Dat moment dat je nog bezig bent met het intro. En je ziet een levensgrote Huggy Buggy. En een Mommy Longlegs. .exe waarschijnlijk, want ze ziet er een stukje enger uit dan de normale. En wat zit er in deze kooi? Er zit een auto in de kooi en ik ben af. Dat was de meest turbulente 30 seconden in mijn leven. Oké, wacht, ik heb een plan. En meestal als ik dat zeg, is dat ongeveer 10 seconden voordat ik niet meer leef. Ik heb een plan. En dat is om dit vliegende tapijt... Bijna, man. Ja, ik ben al mijn geld kwijt na vandaag. Oké, heb ik hem nu? Ja, ik heb hem in ieder geval. Dankjewel, spel. Nou, we hebben hier dus een Huggy Buggy. We hebben daar Sonic.exe in de speeltuin. Oh, hoe lang duurde dat? Ik was 1 seconde van mijn tapijt af. Oké, we weten dus in ieder geval dat je hier niet kunt lopen zonder tapijt. Ik ga het toch nog even 1 keer proberen. We hebben hier Sonic.exe op de schommel. Ben ik de enige die creepypasta's totaal niet meer eng vindt wanneer je ze ziet in een context van vrolijkheid? Ik bedoel, dit is een speeltuin waar je kunt spelen. En dit is Sonic.exe die dingen eet. Het is in één keer niet meer eng. Oh, ik kan naast hem zitten. Oh my gosh, dat is amazing. Laat me zitten. Oh my gosh, er is ook een normale Sonic. Is dat een hond, Sonic? Als je die gaat uitlaten, dan moet je echt de beste conditie ooit hebben. En waarom heb jij een wolk? Waar is mijn wolk? En waarom is hier een vliegende impasse erop? Ben jij, is dit de hemel? Ik weet, wat gebeurt er? Dit is sowieso de meest hectische video die ik in tijd heb gemaakt. Weet je, die eilanden, die hebben mij een lesje geleerd. Wat is het lesje, vraag je af? Ik ga nooit meer naar buiten. Daarvoor ben ik een gamer. Nee, het lesje wat ik heb geleerd is dat we verder gaan. Met wat? Ik heb geen idee. Ik moet hier naar binnen, staat er. Ik ga naar binnen. Dit is letterlijk de daycare van Sundrop en Moondrop uit Five Nights at Freddy's Security Breach. En wat heb ik bij me? Dat heb ik toch niet nodig, man. Kom nou. Ik heb genoeg aan deze jongens. Waarschijnlijk niet. We gaan eens even kijken wat we... Oh my gosh, dude. Is dat Sundrop? Het lijkt op Sundrop. Het ruikt als Sundrop. Het proeft als Sundrop. Het is Sundrop. Ik bedoel, kom op, dude. Wat wilt hij? Wat doe jij? Jij hoort mij bang te maken, maar in plaats daarvan probeer je te ontsnappen. Hallo? Volgens mij is dit de meest gebroken Roblox game ooit. Voor de mensen die niet weten hoe het met Sundrop werkt. Hij is Sundrop in het licht. Hij is Moondrop in het donker. En ik ben in beide gevallen bang. Weet je dat ook weer? Maar wacht even, wat is de bedoeling? Ah, wacht. Het is 50 seconden dag en daarna is het nacht. Dus je hebt best kans dat als we nu bij Sundrop gaan staan, dat we hem zo meteen letterlijk zien veranderen in Moondrop. Wauw. Ik weet niet waarom ik dat zou willen, maar ik doe het. Oké, nog 20 seconden. En dan zouden we hem moeten zien veranderen in Moondrop. Dun, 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 dun. Oké, nog 5 seconden. 4 seconden. Nog 3 seconden. Nog 2 seconden. 1. Oh, het gebeurt echt. Het gebeurt echt. Ja, maar Job, dat had je toch kunnen verwachten? Eigenlijk wel. Ik ging er zo vanuit dat dit spel niet zou werken. Oh, wacht. Je maakt een grap. Yes! Nadat ik de hele video lang word opgejaagd door Mommy Longlegs, ben ik het nu zelf. Oké, ik ben Mommy Longlegs. Dat is leuk, want ik ben roze. En ik heb een bil. Dat heb ik ook, zonder dat ik Mommy Longlegs ben, maar toch. Oké, jongens. Oh, dat is Fanny. Oh, dat is Glamrock Freddy. Hoe kan ik dit spelen? Leg mij uit. Ah, wacht. Ik denk dat ik het al begrijp. We moeten een karakter zijn die ze niet willen aanvallen. Ja, Talking Ben, 100%. Oh, wat doe ik nou? Oh my gosh, daar zijn we. Oké, als ik nu word in... Nee, nee, nee. Doe het niet. Nee. Wacht even. Oh, wacht. Je hebt sleutels nodig om te ontsnappen. Wat is gebeurd? Oh, ik ben afgegaan. Oké, het plan is als volgt. Ik ga deze gravity coil kopen. Buy now. Alsjeblieft. Heb ik hem? Ik heb hem. Want nu kan ik namelijk mega hoog springen. Ja, maar Job, dat is toch niet genoeg? Dat is niet genoeg. Dus ik ga het allerduurste kopen wat hier is. Ik heb er nu al spijt van. Namelijk een raketwerper volgens mij. Heb ik hem? Ik heb hem gekregen. Nu kan ik hoog springen en me verstoppen. Terwijl ik ondertussen probeer om ze in te maken. Dat klinkt als een heel slecht plan. Dankjewel. En daarom doen we het. Oké, ik ben er. Ze zitten natuurlijk allemaal weer achter me aan. Maar het voordeel is, ik kan deze keer zo hoog springen dat ze me niet kunnen pakken. Kijk, let op. En dan kan ik vanaf hier. Oh, dat is de verkeerde. Oh, ja. Doe het. Heb ik hem? Volgens mij niet. Maar ze zitten wel allemaal onder me. Oh, ja. Oh. Werkt het? Ik weet niet wat ik doe. Het is alsof iemand super harde scheetjes slaat. Maar er is geen resultaat. Oké, wacht even. Wacht, ik ga eens proberen hoor. Oh, nee. Oké, wacht. Ik spring in de lucht en ik schiet. Kom op, kom op. Het werkt niet. Ik heb 300 Robux betaald voor een item wat niks doet. Oh, en ik ben er niet meer. Abonneer voor meer en adios.